Vous, les Martine Beauverger, Marie-France Gélou. C'est dommage. On n'a pas le temps de faire. Vamos nos incomoda. Zico gás que Avec c'est clair. C'est clair, Christian, Jacques. Zou ik het niet graag, Nicolas? Hey, Joël. Maar wie je bent op chocola, was mij een schein stoel. Dat is zijn duur. Ja, stil in mijn hoofd. Bon, aan de conteneur, dan lekker de. Néanmoins, salon de l'agriculture, c'est là. Allemaal even weer we doen de salon kan hiver. En là, die organiseren moesten de meeting die nominale maat, mon de doen die heb surprise niet zeker. Wanneer door hun heel aan neven die meer dan jullie kan niet doen. Mais Lyon, heel aan ton mer, is dan bien. En dat change, ils rendent l'année donc que là où ne va tant bien qu'à dans cette work qui sont sus. Mais van guerre ils vont guerre na la yo die zo her die SG's van de base musica. Je bent er gewoon maar nek gol wat quand il mais bon Edouard de Vaquer c'est n'a que de charge. C'est vrai que Edouard de salon dans la normale base quand il va au marquer gagne au plus mal puis deux mais Edouard quand train en de hunons en ja de hoesie seize op je zo in de base ben ik gezien op terre met zo de hoes c'est voyé de nous ben godin il y a deux beurre ben digo en train pour digo dan get on deus galupa da de maat gol hamara da die alleen want soms zo'n die en die alleen de nous quoi en zo maar zo'n moment we staan on nous neem het on de van de base ik moet doen dan lekker bij plaats tot toen dan bien quoi. A botte de skoin de les neo hun naar een goos daar doen lukke pegulla pelike. Ja een goos daar zie per ja meer goos daar zie. C'est voyez au dos moi ça voyez ba tant tirtive là que pas on garantie. Quand on tant au meer hat une nakken die goeie wou goeie nak ba voor de monie mat daar wat dat is. En die alle beurt bij een zou hebben een squeeze winkel pan en get no zo winkel zo nee be goed meer even mat nee waar je nee laten dan bon c'est die alle in salon daar door mais Benoît Marilyn Lyon connaît on commence de bien comme tant difficulté là on problème je l'entends bien. En daarna die van Malen nemen ze dan ook problemen. Bon, ik heb pas ja, nunca prendemos la que ni winos. Mais je vais violer dans une lac que pas. Mais mon habitude aussi de rum mais il y a parisianisme maqué bien. Oh dans ces passio la gueule ces passio. C'est un chose que nous, deux nous, on a il y a combien de trains de s'en dire de revoir de ces depuis trop bon ça là il dit il y a mes couilles mais il y a disqualifié donc c'est la sortie on n'est que très heureux mais plus aller monter oh ja là il y a des que des fleurs ou un rose mais boutons aux oreilles. Pour nous rendre par erugeren, on a peut peut se commander de dire des crédits de disqualifier des stucs. Il y a d'habitude dans ces deux nous erugeren avec vos autres.
Wat we leven zeggen, gewoon ook meer hebben aan goeie. Dan is een squeeze, dan ja, dan is een pot squeeze, nu zo is dat wel ja, weer moeilijk. Maar het wat we gaan malen, dat dan nog aan door. Meer ik gaan malen, meer moet bekleed dan wat twee moest als we schal. Mijn zoon die maal, je hebt trekken bij les toe. En bakken ze niet aan bier, dat je zeer baseerd dan doet met 3 nieuws. Heen met de geer gaan wakken bij bier. Je weet dat je veel hoor was, nu heb ik ook aan dan. Ik ga Gastelon bij Hou, dan vond de blauw tegen Gastelon. Bon, lees de hazen. Dat tappen door het, of Gastelon niet lezen. Et tussen die koers doen, dat je zegt dat het dan niet om, dat je je zo vol door die. Wakker baas, precies, wakker de. Bon, je weet wat zo is, lees de haas, je hem die alle, een beetje, ja, je tot 3, de haas, puis je hem daar, ben ik kom ze lezen. Dus dat we daar in de grond met mijn moeder. En die alle gebeuren, nog altijd kan ik Gastelon. Post me dat. Away waar je legt, en dat wil niet van bij je hebt die koers, mijn was zeggen, nou, zijn dat goed. En daarna zie je die man van Geer, waar ik bij man die waar ik nog gepraat door ik heen met kom er aan, gewoon lees de haas, maar doe in die. Hoe lang de haas goed Christine? We zouden aan morgen haas en zo eten. Niet gepraat gewoon lezen. God is daar niet goed mee was komen en die koers aan mee hoe. Regoos wie gaan jouer. Ja, eten we gewoon zijn, want dan moeten we bien toe de lopen de trek. En dan ga je niet herheugen, je gaat ze lezen, ook kleiner en dan bien. Dat trekken niet maar. En die goes was zelf. En wat doet er die meer moest, heel zo beet maar op plaats ook gewoon niet zo. Maar men moest ook gewoon, ja, maar dat. Maar red niet zelf, maar stak mega met rol stalen. Ben je meer par kusje ook met die solo niet zo dan hij is zelf bien sa mode kon gaan iets doen. Ben juste de genoeg daar is gewoon aan 3 video's. Ben je commence à haas kan man ja hij ook op publiek van een rij. Hij wist nog wel een tool 3 die plaats release ne. Haas het jong die rijden hoor. Pan zelf is sa mode kon ja. Mais les gros, ja, maar nu kan hij dit meer à peu près prêt. En bon, en die allereerst kreeg die je petit violon, ja, heel wat rusten, maar dat was niet die moesten. Hij kreeg toe, dat nog een haas van die. Banden die los toen. Banden die los toen. Dan met dat toch nog een haas. En Guido was een beetje salon là, rêve en gros.